De laatste dag van de Solar Challenge. De boten gaan te wetter in Dokkum. De zinnetapper van het AOC zit 12 op 10 minuten afstand in de A-klasse en kan nog eerste worden. Alvin, ben ik nog wel blijft. Ja, een hele spannende dag, ja. Kijken of we vandaag kunnen inlopen op de nummer 1. En hopen dat we kunnen winnen vandaag. Nou, een succes, hè? Yo. De ploeg die ze verslaan hadden is het ROC Snits, hier bij de start. In de topklasse is het nog altijd Joop Steenman die het omkop gaat. De eindstreep in Leeuwarden is het enige wat telt. En al die tussenstationnetjes, dus hartstikke gezellig. Maar ja, in wezen koop je daar niks voor. Maar het is een ontzettend leuke week geweest, daar gaat het niet om. Nou, kan eigenlijk toch niet meer misgaan? Er kan van alles misgaan, jongens. Eén grote vis voor de schroef. Eén stukje hout wat je niet kunt zien. Of een balk. En het is gewoon gebeurd. De route de Gietjoert heel simpel van Dokkum naar Ljouwert, maar een tussenstop bij de grote wielen. De Solar starten onbaar en varen op tijd. Hier de zinnetapper. Het ROC volgt en kan dus rustig varen op de concurrentie. Concentratie bij Gerard van Schaar voor de start. Hij zit derde in het klassement van de topklasse en kan nog tweede worden als hij 20 minuten goed maakt op de nummer 2. En zo vertrekt de hele vloot uit Dokkumwaai. En in Oudtjerk is het dan ook de Private Energy met Gerard van Schaar die het maar gong als eerste het dorp in komt. Hij is oren een paar minuten voor zelfs. En na een minuut of 5 is het dan de Gourings met Joop Steenman die dik terug Oudtjerk komt. In de vierde zuggen we de Amerikaanse Solar van de Cedarville University uit Amerika. Hij spaart even bjuster. Het tweede plak is intussen kwijt aan de Private Energy die het al meer dan 20 minuten goed maken heeft. De zinnetappen dan, hier bij onkomsten op de grote wielen. Ze winnen een paar minuten op het ROC Snits. Ja, dat is ik. Maar wij door net te hut. Want dan ben we bang dat de accu aan het valt dat hem te leeg varen. Dus dan we dat behouden. Maar ja, we hebben wat voorsprong. En ik denk dat ze een 4 minuten op benzine rond binnen, het laatste eindje. Dus we moeten maar zien wat het straks brengt. Spanning dus voor het allerlaatste stukje van de grote wielen naar de finish in de Prinsentuin in Ljouwert. Daarvan dagelijks verslag. Ja, 2 jaar later, we zijn dan weer een stapje verder. Die boten zijn toch weer technisch weer een beetje beter, denk ik. Weer een beetje sneller. Maar of dat gaat helpen met dit weer, dat gaan we zien van de week. De organisatie Cross Midjes besletten me maar. De risico's zijn te groot en ik denk dat het onverstandig is om nou de sletten maar op te gaan. En het lijkt het wel een goed bestuurd. Vlak boeten Snits is het al harden en keren. Het is de langste etappe van Sleert naar Balzert, maar een tussenstop in Warken. Maar eerst dus over de donkere luts.
Dit is het Chinese team. Hello, the people of Rusland. Hello. Hello. Oh ja. Ah, dit is mijn team. Maar ik heb uw geheime wapen gezien. De sokken. Ja, klopt. Sokken die zelflozend zijn, dat heeft een groot voordeel. Het water loopt er onmiddellijk uit. Dus, en dat is met het schip ook zo. Dus nee, allemaal helemaal prima. Grote problemen hebben we. De accucapaciteit gaat hard achteruit omdat er verschrikkelijk weinig energie via de zon binnenkomt. Daarnaast is door het koude weer onze bestuurder verkleumd geraakt. Dus gaan we zo dadelijk bij de sluis een bestuurderswissel doen. Hij moet erin! Omdat we gewoon, anders gaat hij het niet aan. Dan komt hij aan terwijl hij helemaal verkleumd is. Fijn hè, zo'n Solar Challenge. Ja, ik fiets net klaar met de boot en dan is alles net grondig uittesten. Altijd als een boot klaar is, dan heb je toch nog een periode om de kinderziektes eruit te halen. Ja, en die tijd hebben we deze keer net. Het motorkap moet we net hebben, dus hij gewoon terug doen. Moet een boel net steken maatje en uitvaart. En goed, jongetje in mooi snel de maar de toeren, maar ik weet gewoon, ik zie op alle getallen dat we hier mooi 30 in kunnen, 32. Ja, dan ben je net met ons strijden, zet je het doen. Gisteren hadden we een kleine crash waardoor we tijd verloren waren. Anders hadden we misschien een etappe kunnen winnen. En nu dit weer, dat regen, dat er helemaal geen zon binnenkomt. Het is echt een drama. Hoeveelste staan jullie op het moment? Laatste? Nee, we zijn niet laatste. Nee. In onze klasse? In onze klasse wel. Ja. Maar we zijn niet... Nee. Het lijkt jullie humeur niet echt te deren. Nee. Zo padden de show. Dit gaat spannende televisie. Deze dikke nadruk, ik kan hem tegenstijven. Ik wil er doorheen en ragen. Kim dat super. Lekker waar, hè? Ja, het is heerlijk. Ja, bij de barbecue die komt aan en dan zetten we die er dan bij aan. En ik geloof dat ze ik zwemroepen brengen. Na de herstart op de grote wielen is het de binnenkomst in Ljouwt van de absolute winnaar van de Solar Challenge in de topklasse. En het is en bloot Joop Steeman. Hier komt hij oer de finish in de Prinsentuin dat heel wat publiek naar daar komen is. En de nummer 2 is nog heel tijd de Private Energy Solar. De winnaar is opluchten. Ja, geweldig. We zijn nu echt over de eindstreep, dus nu zijn we echt de eerste. Eindelijk. Nou ja, ik ben natuurlijk al 2 keer tweede geweest. En ik denk van, het moet toch een keer zo zijn dat ik een keer eerste word. En dat is nu gebeurd. En daar komt dan de winnaar van de A-klasse binnen. De Oranje Solar van de ROC Friese Poort uit Snits. En nog de winnaar van de Design Award. Ja, dit is wel een hechtepunt. Ja, alle meisjes in de Prinsentuin en mooi water erbij, dus dat is geweldig. Oké. Ja. En de boot, hoe die? Ja, de boot is hartstikke goed volhouden. Jerk weer, dus hij vaart nog steeds. Dus, Oké, en hoe twaai hier? Hoe twaai hier? Ja, ik denk dat er nog sneller gaat. En, nou ja, ik denk dat het wel zo'n modeltje wordt. Dat is een goed bootje. Goed bootje. Ja. En hij valt op door de kleur? Ja, inderdaad. Oranje kleur is een goede keuze geweest, ja. Hij ziet al eens in een space shuttle en is ik heel dat thuis in een zinnenboord. Het is echt een Fries gegeven, omdat je hier, je bent het enige land in de wereld wat die Elfstedentochtroute heeft. Er zijn andere zonnebootraces, maar er is geen enkele die hiermee vergeleken kan worden qua afstand. En ook niet qua hoeveel internationale teams meedoen. Dus over 2 jaar staan we hier gewoon weer? Dan staan we hier gewoon weer en dan is het nog weer drukker geworden. En dan staan er nog weer mensen bij, nog weer meer buitenlanders, nog weer meer bootjes. En het gaat dan ook nog weer sneller. Mooi hoor. Hartstikke goed. Dankjewel dat ik er even in mag varen. Dat is echt, Nou, beter is het niet. vaart op goed. Het is de Rolls Royce onder de zonneboten, denk ik. En we zullen hier nog correct de zinnentapper oer de streek om. Tweede in de A-klasse dus.
De organisatie die wil uit 2 jaar een extra klasse. Dat wordt een standaard klasse die beschikbaar wordt voor iedereen die iets aan boord heeft wil. Er wordt een lesprogramma omheen gebouwd en daarmee is het voor mbo-scholen bijvoorbeeld ook heel makkelijk toegankelijk om een race mee te doen. Maar particulieren, wat mijn boorman denkt van dat lijkt me ook wel wat. Ja, Jo en ik kennen ook de jaren aan boord, dus dat lijkt me nou gezellig. En dan gaan wij een week langs de Elfstedentocht varen, maar wel in de challenge. Ook de winnaar ziet vooruit naar het kampioenschap uit 2 jaar. Over 2 jaar hebben we iets heel anders. Dan gaan we op die vleugeltjes waar MG Electronics al op staat. Die worden computer gestuurd. En dan kunnen we eigenlijk meevaren zonder erin te zitten. Dus dan kun je vanaf de wal af het schip besturen. En dan kunnen we gewoon aan de wal blijven. En ook als het dan regent heb je nergens meer last van. En waar weet, uit 2 jaar nog volle meer landen die meedoen aan de volgende editie van de Solar Challenge.